Waarom ga je niet alle volbloed Hindustanen terug naar India? Pak je koffers, pak je auto's, pak je spullen, neem alles wat je wil mee. Ook je honden, neem ze mee. Ga terug naar India, ga daar je shit uithalen. Ja? Wij zijn jullie hier zat gewoon. Niemand grijpt in. Satok is jullie neef. Satok is allemaal jullie neef, maar niemand spreekt jullie neef aan. Wij moeten het doen. Wij, jullie Hindustanen hebben het al gewoon kapot gemaakt in Suriname. Moeten wij jullie strand ook nog gaan opruimen. Beter ga je terug naar India hoor. Beter. Is dat wat ik het zeg? Ik voel gewoon dat Gaddo jullie terug wil hebben naar jullie eigen land gewoon. Hij heeft mij terug naar Suriname. Ga jij terug naar India alsjeblieft. Neem een voorbeeld aan mij. Als ik ergens niet welkom ben, ga ik terug naar mijn land. Jullie zijn voor mij hier niet welkom. Voor heel veel mensen hier ook niet. Al zeggen ze niet in jullie koude gezicht, maar ze zeggen het tegen mij. Jullie zijn hier niet welkom. Jullie verpesten alles hier, ja? Ga terug naar India. Ga daar je shit verpesten. Ik ga niet zeggen sommige Hindustanen. De meeste Hindustanen. Mijn lieve beste vrienden, Paramaribo groet u. Ja, zeker. Vandaag wel voor de derde keer waar u zich ook mag bevinden. Diffie rustig en Diffie serieus, Diffie ernstig. Luister nou, dit soort filmpjes, waarvan u er één gezien hebt zojuist, is populair. Je wil niet weten. De mensen lusten het en het gaat als warme broodjes over de toonbank, man. Kijk, het is een hapklare brok. En je hoeft niet na te denken. Je hoeft alleen maar tot je te nemen, in te slikken en na te praten. En je kan ook een filmpje maken. Maar, beste vrienden, internet is natuurlijk toegankelijk voor iedereen. Social media, idem dito. We zijn blij met social media. We zijn blij met die ontwikkeling. Sowieso de digitale revolutie. Ze zijn een tijd bezig. En het gaat maar hard. En het gaat verder. Beste vrienden, we zijn zo blij ermee. En iedereen kan het en iedereen mag het. Maar ja, wie heeft nou de controle over wat je wel zegt en wat je niet zegt? We weigeren om deze lieve jonge dame dom te noemen. Nee, dat gaan we niet doen. Maar ze ziet er echt beeldschoon uit. Zeker weten. Maar verberg dat beeldschone niet een bepaalde naïviteit wanneer je dit aanhoort. Want wat je zegt, Migudu, is niet waar. Het is niet waar. Het is wel leuk dat je het zo zegt en je kan het brengen met je leuke kop, ja, zin in kom, leuk, maar het is niet waar. Kijk, oom Paul wil die informatie met je delen die jij ook moet hebben voordat je zo een filmpje gaat maken. Als je Chandrika Prasad Santokhi, als je de Hindustanen stuurt naar India, ja, blijft er van Suriname eigenlijk niks meer over. Je moet bedenken dat in de 50 jaren onafhankelijkheid, nu, hè, op 25 november 2025, dan is het 50 jaar, moet je bedenken dat de andere grote bevolkingsgroepen in Suriname, waartoe jij en ik behoren, dat we niks gemaakt hebben van dat hele ding. En omdat wij niks gemaakt hebben ervan, als groep, hè, ik heb het niet over als persoon, want misschien heb jij wel fantastische dingen gedaan, net als ik. Maar als groep hebben we niet echt veel ervan gemaakt. Je moet zo zien, 50 jaar onafhankelijk, 45 jaar zijn dan onze Blakaman aan de regeermacht. Ze zijn oppermachtig geweest met presidenten en dergelijke. En wat we ervan gemaakt hebben, Migudu, luister nog. De Hindustan heeft het voor elkaar gekregen dat ze de economische macht van Suriname hebben. Ik ga herhalen wat ik in de verschillende video's zeg. De complete, als het gaat om grondverzetbedrijven, hebben ze.
Als het gaat om vervoer, hebben ze. Als het gaat om geneeskunde, als het gaat om volksgezondheid, dan zijn zij daar. Als het gaat om die winkels, dan zijn zij daar. Zij maken de roti. En onze neven en nichten van jou en van mij, die gaan die roti's kopen. Alles wat wij in principe aantrekken, komt van die mensen. Zij hebben de economische macht. Kijk maar naar de banken. Kijk wie daar de scepter zwaaien. Wanneer je zegt in jouw videootje, alle Hindustanen naar India, blijft er niks van Suriname over. Want wij kunnen het niet. Het is lastig om dat te zeggen, maar ik zeg het omdat we het in die praktisch 50 jaar bewezen hebben dat we het niet kunnen. Dus jaag alsjeblieft die Hindustanen niet weg. Hoor. Het is onze familie. Het kan best zijn dat je iets persoonlijks hebt tegen een Hindustan, maar daarvoor ga je niet alle Hindustanen wegjagen. Ga naar India. Als wij zouden moeten gaan naar Afrika, weten we niet eens waar we terecht moeten. En Afrika ziet ons ook helemaal niet zitten. Lieve schat, wij hebben er niks van gebakken. Helemaal niks. En dat is triest. Dus wanneer ik jou zie, dan heb ik zoiets van: hey boy, mijn lobby, echte jaren. Als mijn dochter, als mijn nicht, als van alles. Maar denk na voordat je dit soort video's maakt. Want mensen horen het. Ze denken niet na. Ze gaan het papegaaien. Dus je hoort het van anderen weer. En dan ben je ineens populair omdat je iets hebt gezegd, maar het klopt niet. En zo zit Suriname in elkaar, hè? We hebben heel veel mensen. Je zal ze te eten moeten geven. Je bent zonder meer bankroet voordat je begint. We hebben heel veel mensen die niet nadenken, niet hebben geleerd om na te denken, te lui zijn om na te denken en heel graag napraten. Dat noemen wij eigenlijk onwetendheid, naïviteit, domheid. Maar, zoals ik zei aan het begin, ik weiger om deze lieve jonge dame dom te noemen. Ik denk dat het een foutje is. Corrigeer het. Laten we samen verder gaan. Als je iets tegen me wil zeggen, zeg het. Als je op me wil schelden, mag dat ook. Ik heb een hele, ja, ervaring met schelden en mensen die op me schelden en van alles willen doen en zo. Het geeft niet, maar wees lief voor degene waarvan je houdt. En gebruik je hoofd, cabeza, je tongtong, voordat je iets kan zeggen. Paramaribo groetje. En alle lieve mensen, zeker die mensen op jouw leeftijd, krijgen die dikke, vette brassa van Oom Paul de 64 jaar. Noem ik next jaar je edige. Paramaribo groetje. Dag die goedoe. En dag alle goedoe zonnen. Wel de beste oplossing. Waarom gaan niet alle volbloed Hindustanen terug naar India? Pak je koffers, pak je auto's, pak je spullen, neem alles wat je wil mee. Ook je honden, neem ze mee. Ga terug naar India, ga daar je shit uithalen. Ja? Wij zijn jullie hier zat gewoon. Niemand grijpt in. Satok is jullie neef. Satok is allemaal jullie neef, maar niemand spreekt jullie neef aan. Wij moeten het doen. Wij, jullie Hindustanen hebben het al genoeg kapot gemaakt in Suriname.
moeten wij jullie strand ook nog gaan opruimen. Beter ga je terug naar India hoor. Beter. Ik snap dat ik het zeg. Ik voel gewoon dat Gado jullie terug wil hebben naar jullie eigen land gewoon. Hij heeft mij teruggezien naar Suriname. Ga jij terug naar India alsjeblieft. Neem een voorbeeld aan mij. Als ik ergens niet welkom ben, ga ik terug naar mijn land. Jullie zijn voor mij hier niet welkom. Voor heel veel mensen hier ook niet. Al zeggen ze niet in jullie koude gezicht, maar ze zeggen dat tegen mij. Jullie zijn hier niet welkom. Jullie verpesten alles hier, ja? Ga terug naar India. Ga daar je shit verpesten. Ik ga niet zeggen sommige Hindustanen. De meeste Hindustanen.